gaan we doen? Goeie. Wat ben je aan man? Wat dacht je? Om vissen. Kom je al uit Friesland of Nee. dan kom je al bij? Nou, Grens? yes. Kom je dan helemaal uit Grens waar rieten je Helemaal leuk, hè? Dat is 80 kilometer. Dat is 3 kwartier met de auto. Maar in Grens Kom je daar wel eens? In Grens is het... Ik zie wel uit. Maar in Grens is het toch ook wel grachten? Ik denk het wel. Waarom vis je daar dan net? Mag ik niet meer komen. Ben ik weggestuurd. Echt weer? Hé, joh, geintje. Maar waarom vis je dan net in Grens met Molly Snits? Leuk, hè? Mooi stadje. Oh, ga door. Nee. Hey. Ik wil eerst een fatsoenlijk antwoord. Nou ja, een mooi stadje. Toch? En dat is het. Ja. En Dat- hey, daar is nog een visser. Kijk, Goeie. kijk, die praat een beetje Fries. Goeie. Goeie. Die man. Wat is dat voor man? Dat is mijn maat. Is dat jouw maat? Ja, dat is mijn maat, ja. Hij zou het net zo vol. Nee, jong, maar dat die mannen van mij worden, maar mijn proefvis. Ja? Ja. Dus jou ken wel goed met hem. Ik kan heel best met hem al mensen met hem te visken. Hij net een sneekje. Ben je vanmorgen even in de bal geweest, maar dat weer net volle. Nou, dan kom je heel aan. Maar je moet proberen hem naar. En dan ga je hem together Friesland wat terug. Ja. En dan maken we een paar visjes vangen en dan zitten we jongen om moeder sjouwen, die al 4 zitten we in het café en dan hebben we prijsbedrukking. En dan geven we een glasje bier en dan ben moeder zei we thuis. En zei ook dat wijn is wat. Machtig. Ja, mooi toch? Ja. Hè?